niets brengt ons nog van de reis. We zijn onderweg naar Rio, want daar is het park. Ik ben Anton. En ik ben Hans. Aangenaam. En wat gaan we vanavond doen? Ja, we gaan de prijs uitreiken, maar we gaan het ook omlijsten met een stukje muziek. En we gaan er echt een oranje feest van maken, want het is het leukste oranje café van Nederland. Zo vreselijk leuk was als Café Cebes hier. We hebben echt niet getwijfeld. Café Cebes moest het worden en Café Cebes is het geworden. Wat er ook gaat gebeuren dadelijk met Oranje. Jullie hebben de overwinning al op zak. We gaan een feestje bouwen! Niets brengt ons nog van de reis. We zijn onderweg naar Rio, want daar is het paradijs. Een land vol met mooie mensen en voetbal is grote zee. Het is altijd feest in Rio, wie gaat er met ons mee? Oh, cabacabana, na na na, laat de zon nu maar komen. We komen dansen samen, oelala, met een meisje van je dromen. Zou je Cebes omschrijven als café? Ja, een familiecafé. Mag ik zo? Ja, dat is heel super. Dan, joh, we zijn allemaal bij je vrienden, allemaal bij elkaar, altijd goed. U bent hier vast vanavond ook niet voor het eerst? Nee, ik kom hier nog een jaar of 25 al. Daar heb ik het lijn. Ik heb gehoord dat de gasten helpen allemaal mee bij het versieren van Cebes. Wat heb jij gedaan? Nou, toevallig dit jaar niks. Voel je nou een beetje trots dat je deel uitmaakt van het winnende café? Ja, zeker weten. Super trots. En dat gaat laat worden vanavond, vrees ik. Ja, ik ben bang voor wel. Morgen werken, maar helaas. Gaat hem even niet worden, denk ik. Wil je nog ziek melden bij je baas voor de camera? Nee, doen we niet. Ik kom morgen. We komen dansen samen, oelala, met een meisje van je dromen. Ook een bakkabana, na na na, laat de zomer nu maar komen. Gaat laat worden vanavond, denk ik, of niet? Rond 10 uur zijn mijn vader... Ja, nou, het wordt wel later, omdat het heel gezellig is ook. Ja. Dus dat. En ik ga niet terug naar mijn kerk, ik blijf hier slapen. Ik heb wel geregeld dat ik blijf slapen, dan blijf ik lekker hier tot het einde natuurlijk. Hier in het café ga je slapen? Ja, boven op het park.